Je kijkt naar het Weerjournaal van Weerplaza. Nederland is vrijwel wolkeloos ten oosten van ons lichtbewolking... en ten westen van ons lichtbewolking. Wij ertussenin met prima weer. Zonnige periode, het blijft op de meeste plaatsen droog. En vanochtend is het een graad of 16. Maar het kwik loopt nog wel snel verder op... want aan het eind van de ochtend zitten we al aan 20 graden. En vanmiddag wordt het 21 tot maximaal 24 graden. De wind is zwak tot matig, waait uit een westelijke richting. En het blijft vanmiddag ook droog met flink wat zon. Later in de middag en in de avond neemt van het westen uit wel de bewolking toe. En misschien dat er in de laatste de avond in het westen ook al wat regen gaat vallen. Die regen trekt grotendeels in de nacht over, verlaat morgenochtend het oosten van het land en daarna hebben we morgen een weerbeeld wat vrij veel bewolking laat zien. Hier en daar in het binnenland valt een enkele bui, langs de kust in het westen is het droog en vooral daar schijnt ook nog wel af en toe de zon. Meer wind dat wel, en 19 tot 21 graden. Vrijdag dan, zaterdag en zondag. Het is wat wisselvallig, met steeds kans op een bui. Ook wel ruimte voor de zon tussendoor. Vrijdag is het 20 graden. In het weekend komen we wat makkelijker boven die 20 graden uit. Maar ook dan is het niet echt vol op zomer. beetje typisch Hollands weer. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl.